Richard, je moet daar. Ze zijn blij, ze hebben net een paar maanden opgesloten gezeten in de stallen. Nu mogen ze eindelijk weer naar buiten. Het zonnetje schijnt, het is lekker warm. En ze zijn gewoon blij, ze maken sprongen, bokkensprongen, ze huppelen. Ze weten niet hoe snel ze naar de wei moeten komen, dus super. Nou, dat is echt het voorjaarsgevoel, dat de koeien weer de wei in mogen en ze lekker springen en rond dattelen, zeg maar. De zon is er vandaag bij, dus heerlijk, beter kan niet. Echt super blij zijn. En ook wel fijn voor hun dat ze weer uit de stal mogen. Als iemand anders blij is, moet ik ook altijd uitlachen. Het geeft gewoon een fijn gevoel als je iemand anders blij ziet. Ja, dan ga je ook blij worden. Ja, dan word je ook heel erg blij. Ja. Ja, we zien al jaren dat mensen het fantastisch vinden om een kijkje te nemen op de boerderij. En om ook het verhaal van de boer en de boerin te horen. Om het boerenleven te proeven. En vooral ook om te zien waar de melk vandaan komt. Van Nederlandse bodem en misschien wel vlak bij jou om de hoek. De Open Boerderijdag is het moment dat je het lentegevoel en het zomergevoel weer krijgt. Dat eindelijk die lange koude winter eens een keer voorbij is. En daar ben je wel een beetje klaar mee. En je hebt zin in de zomer, je hebt zin in de lente, je hebt zin in het mooie weer. En kom maar op. En het moment dat de koeien dan naar buiten gaan, ja, dat is het moment.